Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. Optimisme is een verantwoordelijkheid als er een natuurramp gebeurt. Vertrouw jij dan je leven toe aan het feit dat mobiele telefoons en internetverbindingen nog werken? Vertrouw je daar het leven van je gezinsleden aan toe? Ik dacht het niet. Amateurradio. Communicatie die altijd blijft werken. Goedenavond, dit is de lange uitzending van de Daily Minutes, ook bekend als PA00 Nieuws. ...分野の専門家として... 私は金曜日の夜に PA00 ニュースに耳を傾けないように誰も助言する。 Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes nummer 1121 met een uitzending voor vandaag, 30 oktober 2017. Dit is het bulletin van maandag. Vorige week heb ik in wat tijdnood een tekst over magnetische loopantennes opnieuw uitgezonden. Dat leverde onverwacht veel positieve reacties op. Vanwege die positieve respons zet ik vandaag het vervolg uit op die serie, want ik had vorige week niet alles uitgezonden. Deel 13 van de serie over antennes gaat opnieuw over de magnetische loop. Ik ga wat langer op dit antennetype door, omdat het een antenne is voor beperkte ruimte. Je kunt hem ook binnen huis opstellen. En veel mensen hebben tegenwoordig natuurlijk minder mogelijkheden dan in het verleden haalbaar was om plaatsing van een antenne mogelijk te maken. Daarnaast is de magnetische loop een van de antennes, zo niet de belangrijkste, die iets doet aan het onderdrukken van de storing waar veel amateurs tegenwoordig door worden geplaagd. Dat laatste is iets waar ik deze serie over antennes nog meer op zal ingaan. Hoe kun je voorkomen dat je storing binnenkrijgt? Ik weet nog dat een paar jaar geleden hier een amateur op bezoek was. Misschien weet hij het zelf ook nog wel. Die meldde dat ik mijn korte golfantennes makkelijk zo zou kunnen ophangen of opstellen dat ik een sterker signaal zou hebben. Dat is inderdaad waar. Ik heb mijn draadantennes voor de korte golf echter zodanig opgehangen dat de hoeveelheid ruis die ik vanuit de huizen hier ontvang zo gering mogelijk is. Inmiddels werkt dat al niet meer, het is niet meer effectief genoeg. De hoeveelheid storing is bij mij behalve op 50 en 70 megahertz zo groot geworden dat eigenlijk op alle banden er flink last van heb en dat me dat kort wiekt in mijn mogelijkheden. Ik wil zelf dus binnenkort ook nog iets gaan doen om die storingen weer kwijt te raken. Hoogstwaarschijnlijk zal dat in mijn geval een constructie zijn met een aparte antenne voor zenden en voor ontvangen. Maar terug naar de loopantennes en dan met name die kleine magnetische loop. De kleine loopantennes worden vooral voor de lagere frequentiebanden gebruikt, ruwweg tot ongeveer 20 MHz. Maar je ziet ook nog wel dat ze voor de banden net daarboven nog worden gemaakt. In de vorige aflevering ging het vooral over de grote loop en bijvoorbeeld de mogelijkheden om zo'n antenne meer versterking te geven. Vandaag gaan we weer naar de kleine magnetische loop. Die antenne waarvan het richteffect 90 graden verschilt van de grote loop en de antenne die in staat is om die vervelende storingen uit de ontvangst weg te laten. Het verschil in 90 graden ten opzichte van een grote loop is opmerkelijk, maar wel begrijpelijk als je er wat verder op ingaat. Een kleine magnetische loop gedraagt zich eigenlijk gewoon als een gekoppelde spoel, zoals bij een transformator, waarbij het hoogfrequentveld dat je wilt ontvangen gezien kan worden als de primaire wikkeling van die transformator en de antenne gezien kan worden als de secundaire wikkeling. Dat de antenne in de richting waar een grote loop het meest gevoelig is een dip heeft zitten, laat zich ook gemakkelijk verklaren. Bij een grote loop staat er een staande golf op de antenne. Dat wil zeggen dat op de tegenoverliggende zijde van de antenne de stroom steeds in tegenfase is. Bij een magnetische loop is de stroom overal op de antenne ongeveer gelijk groot. Dat betekent dat signalen vanuit dezelfde richting als waar de grote loop juist het meest gevoelig is, bij de kleine loop uitdoven. Immers, de spanning in de antenne is in dat geval overal gelijk. En bij de twee antenneaansluitingen stijgt de spanning en daalt de spanning dus op hetzelfde moment. Daardoor kan er op dat moment tussen de beide antenneaansluitingen dus geen stroom lopen. In deel 14 over antennes gaan we nog even verder op de kleine magnetische loopantennes. In dit gedeelte gaat het over kleine magnetische loopantennes voor ontvangst. Zoals ik al gemeld heb, zijn de ferrietantennes uit AM-radio's ook kleine loopantennes. De antenne wordt afgestemd met een draaibare condensator die meeloopt met de afstemming van de ontvanger. Bij multibandapparaten zitten er vaak één of meerdere aftakkingen op de antenne die gebruikt worden voor de andere banden. In oude radio's zag je wel dat enkele tientallen wikkelingen aan de achterzijde van het apparaat waren gewikkeld zonder ferriet in de vorm van een raamantenne. Bij modernere radio's zijn de wikkelingen vaak kleiner en zijn ze gewikkeld op een ferrietstaaf. Die staaf zorgt ervoor dat een fysiek kleinere antenne toch een groter effectief antenneoppervlak heeft. Dit soort ingebouwde loopantennes zijn meestal gemaakt van lietsedraad. Dat is draad bestaat uit meerdere dunne draadjes die elk weer geïsoleerd zijn. Op deze lage frequenties helpt dit isoleren van die dunne draadjes tegen het skin-effect. In het Engels zijn er verschillende namen voor zo'n ferrietantenne in omloop. Zelf vind ik loopstick wel een leuke.
Dit soort ferritantennes zijn overigens bijzonder ineffectieve antennes, maar op een band als de middengolf valt dat niet zo op vanwege de grote hoeveelheid achtergrondruis op dit soort lage frequenties. Een kleine loopantenne is dus niets anders dan een spoel. De impedantie van zo'n antenne is dus ook vooral een inductieve reactantie. Door de afstemcondensator wordt die spoel gecompenseerd, of eigenlijk die inductieve reactantie gecompenseerd. Omdat de loop een afgestemde kring is met een hoge Q-factor, is de bandbreedte vrij klein en moet die condensator afstembaar zijn. De stralingsweerstand bij een kleine loop is doorgaans veel lager dan de verliesweerstand. En die verliesweerstand die wordt veroorzaakt door het materiaal waarvan de antenne is gemaakt. Door dat verschil en die veel hogere verliesweerstand verdwijnt de meeste door de antenne ontvangen of uitgezonden HF-energie in die verliesweerstand. Bij zenden is dat grote verlies redelijk catastrofaal. Bij ontvangen valt dit mee. Bij frequenties onder 10 MHz is de ruis veroorzaakt door de atmosfeer en door mensen doorgaans sterker dan de thermische ruis die in de ontvanger wordt gegenereerd. Als de antenne efficiënter wordt, worden daarmee niet alleen het gewenste signaal op deze banden sterker, maar neemt ook de achtergrondstoring evenveel toe, zodat we met de bereikte antennewinst niet zo heel veel opschieten. Deel 15 van de serie over antennes gaat grotendeels wat dieper in op de details van de ongevoeligheid voor interferentie van de magnetische loopantenne. Dat maakt namelijk ook duidelijk in welke situaties de antenne wel of niet effectief kan zijn. Ik begin echter met nog een positieve eigenschap van de magnetische loop. Dat is de hoge Q-factor van zo'n antenne. Een bandbreedte van 10 of 20 kHz van zo'n antenne in de 40 meter band is een heel gebruikelijke waarde. Dat betekent in de praktijk dat zo'n antenne een uitgezonden FM-signaal van een gebruikelijke bandbreedte, dus vanwege de filterwerking van de antenne, al kan vervormen. Overbodig om te zeggen dat die filterwerking ook gunstig uitpakt voor de ontvanger die ernaast staat opgesteld of die erop aangesloten is. Niet alleen wordt de spiegelfrequentie alleen al door de antenne grondig onderdrukt, ook oversturing door sterke signalen van binnen of net buiten dezelfde amateurband worden al zodanig onderdrukt dat de ontvanger hierdoor minder te verduren heeft. Blijft natuurlijk wel het nadeel dat je zo'n antenne voortdurend opnieuw moet afstemmen als je kuur zwaai gaat. Maar goed, aan ieder voordeel zijn uiteraard ook weer nadelen verbonden. Maar goed, omdat een kleine magnetische loopantenne direct op het magnetische veld koppelt, waar andere antennes voor zowel het elektrisch als het magnetische veld gevoelig zijn, is de magnetische loopantenne relatief ongevoelig voor het elektrische veld van nabije bronnen. Dat kwam eerder ook al aan de orde. Er bestaan ook hertziaanse korte dipolen die precies een tegenovergestelde werking hebben van die van de kleine magnetische loop. Dit soort antennes werken uitsluitend op het elektrisch veld en niet op het magnetisch veld. Op golflengtes waar radiogolven zich bevinden zijn storingen die uitsluitend uit magnetische golven bestaan echter zeldzaam. De storingsonderdrukkende werking van de kleine magnetische loop geldt ook al bevindt de stoorbron die dit elektrisch veld veroorzaakt zich vlak bij de ontvangstantenne. Het effect is even groot of de stoorbron nu op een halve golf afstand van de ontvangstantenne staat of pal ernaast. Dit is een erg waardevolle eigenschap, want bijna alle traditionele stoorbronnen op dit soort frequenties, zoals vonkstoringen van bijvoorbeeld slecht afgestelde bromfietsen, corona-ontladingen, noem maar op, bestaan uitsluitend uit een elektrisch en dus niet uit een magnetisch veld. Echter, het elektrisch veld reikt in tegenstelling tot het magnetisch veld niet heel ver en dooft snel uit naarmate de afstand tot de antenne groter wordt. Een stoorbron die zich verder dan een hele golf bij de antenne vandaan bevindt, zal zich gedragen als een magnetische golf, of de oorsprong van deze golf nu elektrisch is of magnetisch. Een kleine magnetische loop zal daarom dus alleen stoorsignalen onderdrukken die zich op minder dan een hele golflengte afstand bevinden. Op 80 meter zijn dit dus storingen dichterbij dan 80 meter en op 40 meter dichterbij dan 40 meter, maar dat zal duidelijk zijn. Dit is echter niet zo erg. Kleine magnetische loops worden vanwege de grote afmetingen van full-size antennes toch al uitsluitend op de lagere frequenties gebruikt, waar een hele golflengte dus toch nog een flink oppervlak beslaat. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren via PI2NOS. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechtsbovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De Daily Minutes kwam tot stand mede dankzij de stichting Scope Hobbyfonds. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. Oh, ik ben niet zo goed bij stem, hoor ik al. Voor de Daily Minutes nummer 1122 met een uitzending voor vandaag. En dat is 31 oktober 2017. Dit is het bulletin van dinsdag. Ik maak van de nood dat ik vandaag weinig tijd heb een deugd door nog twee delen van de serie over magnetische loop uit te zenden.
Aansluitend was er in de serie nog een deel uit dezelfde serie. Dat ging over wat je aan storingen kunt doen die in de huidige tijd steeds vaker een plaag zijn voor de amateurs. Dat deel zet ik vanavond ook uit. Dus waarschijnlijk dat ik morgen weer meer tijd heb en dat ik dan weer verder kan gaan over de serie of aan de serie over telecommunicatie onder water. Deel 16 van de serie over antennes gaat nog steeds over de kleine magnetische loop, maar nu over het gebruik van de kleine loop als zendantenne. Zoals we gisteren al melden is een loop vanwege de hoge verliesweerstand en de lage stralingsweerstand een nogal onrendabele antenne. Als een kleine magnetische loop gebruikt wordt voor zenden is dat doorgaans uit ruimtegebrek. Iedere antenne kleiner dan een kwart golf geeft aanzienlijke verliezen ten opzichte van de full-size versie. En het zou dus kunnen dat in dat geval een kleine magnetische loop nog niet eens de allerslechtste keuze is. Kleine loops, vaak tussen 45 centimeter en 1 meter in doorsnede, voor de banden 40 tot en met 10 meter, worden, waarschijnlijk vanwege toenemend ruimtegebrek en antenneverboden, wel steeds vaker door amateurs gebruikt om te zenden. Verschillende merken, zoals MFJ, maken dit soort antennes met vaak ook een automatische antennetuner speciaal voor zenden. Dit soort fabrieksantennes zijn vaak niet de goedkoopste. Ze zijn echter wel geoptimaliseerd om bij zenden het beste rendement te geven. Het rendement van een loopantenne wordt flink groter als de loop een grotere afmeting krijgt. Wel treden de eerder genoemde nadelen op als de antenne groter wordt dan de meest gebruikte 1/10 van een hele golflengte in omtrek. Bijvoorbeeld op het gebied van een niet meer gelijkmatige stroomverdeling op de antenne en daardoor een grillig stralingspatroon. Een andere manier om het rendement te vergroten is om het materiaal waarvan de lus gemaakt is dikker te maken en de buitenkant dan een laagje zilver of niet geanodiseerd aluminium te geven. Een combinatie van beide methodes wordt ook gebruikt. Ook in de militaire sector wordt de loop gebruikt, ook voor zenden, vaak in landmobiele configuraties. De antennes worden dan vaak liggend gebruikt om optimaal van de NVIS-effecten gebruik te maken. Dat wil zeggen dat door het signaal omhoog te richten op de lagere korte golfbanden alle afstanden tussen 0 en 400 kilometer zou kunnen worden overbrugd. Rendement van dergelijke professionele antennes is bij zenden meest slechts 1%. Het gaat om transmissiepaden waarbij bij gebruik van 100 watt zendvermogen een verlies van 20 dB niet dramatisch is. De buisdikte van de loop bij dit soort militaire installaties is vaak tussen de 5 en de 7,5 centimeter. In deel 16 over antennes ging het over het gebruik van de kleine magnetische loopantenne bij zenden. Een antenne die niet bepaald een antenne met een hoog rendement is. Vanwege de afmetingen van zo'n antenne in vergelijking met andere kleine antennes is hij echter misschien nog niet eens zo'n slechte keus. In deel 17 gaan we in op wat praktische zaken rond het zenden op zo'n kleine magnetische loop. Een praktisch probleem bij zo'n antenne is bijvoorbeeld dat er bij zenden een zeer grote stroom door die kleine antenne loopt. En dat daarnaast ook een zeer hoge spanning op de condensator die de antenne afstemt komt te staan. Bij slechts enkele watts vermogen staan er ook kilovolts op de condensator. De eisen aan deze condensator zijn hierdoor nogal hoog, omdat er naast die hoge doorslagspanning ook nog een minimum aan die elektrische verliezen in de condensator nodig is. Hierdoor worden ofwel luchtcondensatoren gebruikt met een redelijk grote paraatafstand of vacuümcondensatoren. Beide condensatortypen zijn niet bepaald goedkoop tenzij je zo'n luchtcondensator zelf maakt. Een veelgebruikte methode om de coaxkabel op de kleine magnetische loop aan te sluiten is om de coax niet op de loop zelf te koppelen, maar wel op een kleinere loop. De impedantie van de loop is namelijk laag, veel lager dan van de coaxkabel. De kleine lus met de coaxraam wordt inductief aan de antenne zelf gekoppeld. Door de afmetingen vormt de koppeling zo een transformatie van de impedantie van de coax naar die van de antenne zelf. Afmetingen van deze kleinere aanpaslus die zijn typisch een vijfde tot een achtste van de afmeting van de antenne zelf. Behalve om thuis te ontvangen of te zenden en ontvangen, of professioneel voor mobiele NVIS toepassingen, worden magnetische loopantennes ook gebruikt om op de korte golfbanden bijvoorbeeld 80 meter te peilen. Zo'n antenne heeft een scherp nulpunt, of eigenlijk twee nulpunten, en daar kun je uitstekend bijvoorbeeld een kruispeiling mee doen. Probleem is wel dat dat nulpunt in twee richtingen dus zit, maar door kort een extra spriet, een zogenaamde sensorantenne, bij te schakelen, kun je het stralingsdiagram van de loopantenne tijdelijk een minder scherpe hartvorm geven, waarmee je vast kunt stellen uit welk van de twee richtingen het signaal afkomstig is. In deel 18 van de serie over antennes laten we de magnetische loop achter ons. We gaan nu verder in op hoe de tegenwoordige storing, meest afkomstig van slechte televisies en voedingen, LED-lampen en PLC, hoe die storing kan worden tegengegaan. Een van die methodes is inmiddels met de loopantenne al beschreven. Een tweede mogelijkheid is om de antenne daar te plaatsen waar de storing minder of afwezig is. De meest luxe variant is er eentje die sinds enige tijd is toegestaan. Plaats je hele amateurstation op een storingvrije plek en bedien alles op afstand.
Dat kan ook op tijdelijke basis. Wereldwijd zijn er inmiddels meerdere locaties. Soms de X-locaties te huur voor een weekend of een dag. En die locaties kun je dus op afstand bedienen. Je hoeft er niet naartoe. Uiteraard kun je ook de web-SDR gebruiken. Eventueel ook als ontvanger bij je QSO's. Dat is mij meerdere keren aangeraden. Het leukste voor mij is echter toch als de apparatuur hier gewoon bij me staat en de verbinding niet via internet loopt. Ook dan kun je de antennes elders plaatsen natuurlijk. Ik heb dat in het begin van deze serie ook al een keer aangestipt. Je kunt de antenne ver genoeg wegplaatsen om de storing niet meer te horen. Maar soms is het ook mogelijk om de antenne voor de storing afgeschermd te plaatsen. Bijvoorbeeld door zelf een afscherming aan te leggen. Of door de antennes indien aanwezig achter een metalen object te plaatsen. Zoals ik ook al eerder vertelde, het mooiste is als de antenne voldoende weggeplaatst kan worden en dat de grootste afstand hem in de hoogte van de antenne zit. Ik heb hier een uitschuifbare glasfibermast die tot een meter of 14 boven de nok van het dak uitgeschoven kan worden. In zijn algemeenheid zijn nagenoeg alle storingen vanuit de woningen beneden bij mij verdwenen bij een hoogte van meer dan 7 meter boven het dak. Waar ik zelf mee wil experimenteren is om in die mast bijvoorbeeld 10 meter boven het dak een mini-wip antennetje te plaatsen. Misschien met nog wat extra afscherming daaronder. De wereldwijd vermaarde mini-wip is een uitvinding van de Nederlandse amateur PNL RDT. Het ontvangstantennetje werkt vanaf praktisch 0 kHz over alle amateurbanden tot aan 20 of 30 MHz. En het antennetje is slechts zo groot als een balpen. Voor wie het niet gelooft hoe goed zo'n klein antennetje werkt, de WebSDR in Twente werkt op alle banden met een mini-wip. De mini-wip gaat uit van een eenvoudig en doeltreffend principe dat we al eerder hebben aangetroffen. Natuurlijk ontvangt zo'n klein antennetje niet even goed als een grote antenne. Het aardige is echter, doordat het antennetje de signalen minder goed ontvangt, ontvangt hij ook de achtergrondruis minder goed. Tot aan een bepaalde grens blijft de signaal-ruisverhouding dus echter wel even groot. Als de afstand in sterkte tussen de signalen en de ruis door het kleiner maken van het antennetje niet kleiner wordt, dan kun je dus dat geheel met een geschikte versterker weer zonder grote nadelen optillen tot een niveau van een grote antenne. En dan maakt het dus niks uit. Door het signaal eventueel nog een beetje sterker te maken, is het signaal dat zo via de coaxkabel naar beneden gaat ook nog eens sterker dan alle stoorsignalen die daar onderweg op in zouden kunnen werken. Net voor de ontvanger plaats je bij die extra grote signaalsterkte weer een verzwakker om het signaal op het normale niveau te brengen. En dan heb je het signaal in de check zonder de aanwezige storing. Kijk, als je van D-Star houdt, vanavond nog even van de D-Star ronde die vanaf 8:30 plaatsvindt op veel van de Nederlandse repeaters. En als je geen D-Star spullen hebt, dan kun je toch inmelden via D-Rats. Als je een zogenaamde RAT-server gebruikt, het programma D-Rats, dat kun je via Google vinden. D-RATS. En verder kun je de ronde ook beluisteren via de stream op de website van Frans, PD4, FMJ, Papa Delta 4, Fox, Mike, Juliet, pd4fmj.nl is dat. En bovenaan kun je klikken op een tabblad en dat is de D-Star Player. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren via PI2NOS. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De Daily Minutes kwam tot stand mede dankzij de stichting Scope Hobbyfonds. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes nummer 1123 met een uitzending voor vandaag 1 november 2017. Het is het bulletin van woensdag. Vandaag bleek dat een groot deel van mijn websites een deel van de dag niet beschikbaar waren. De reden was dat er veel meer dataverkeer plaatsvond dan anders. Dat is wel eens eerder gebeurd en meestal was het dan mijn podcast. Ik heb nog geen contact gehad met de provider anders dan dat ik een ticket aangemaakt heb om de storing te melden. Maar korte tijd later was de site er weer. Mocht je opname van de Daily Minutes zoeken en de site doet het niet, ze staan onder andere ook op YouTube. youtube.com/pnlete. Ik vergeet het wel eens te melden, waarschijnlijk omdat het maar één keer per 14 dagen is. Maar vandaag vergeet ik het dus niet. Vanaf 2100 uur vanavond, woensdag 1 november, vindt in de wijde omgeving rondom Arnhem weer de SSB-ronde plaats op 144.345 plus of minus QRM. 144.345 plus of minus QRM. De SSB-ronde vanavond vanaf 2100 uur. En wie weet zijn die goede condities er dan ook al wel. Bij deel 19 van de serie over antennes gaan we in op andere middelen om storing te voorkomen, zoals de bekende fasekastjes die van merken als MFJ te koop zijn. Het gaat hierbij om een redelijk slim concept. Je hebt een ontvangstantenne en daar sluit je het kastje op aan. Het kastje wordt tevens op de transceiver aangesloten, of eigenlijk op een ontvanger. Op het kastje komt echter ook nog een tweede antenne.
De bedoeling is nu om die tweede antenne zo op te stellen dat die zoveel mogelijk dezelfde storing ontvangt als die op de grote antenne zo hinderlijk is. Tegelijk moet deze antenne zo weinig mogelijk van het gewenste signaal ontvangen. In het kastje wordt nu het signaal van de tweede antenne met de storingen zonder het signaal in tegenfase aangeboden met het gewenste signaal uit de goede antenne. Hierdoor wordt de storing onderdrukt en het gewenste signaal niet. Dit klinkt eenvoudig, maar je moet hiervoor aan meerdere knoppen op het kastje draaien om het effect zo optimaal mogelijk te krijgen. Dit soort kastjes kunnen bij een gunstige opstelling van de antennes de storing wel tot 50 dB onderdrukken. Ze werken tamelijk spectaculair en stations die je eerst niet of zo goed als niet kon waarnemen, die worden ineens goed te verstaan. Nadeel is wel dat je net als bij de magnetische loop moet meestemmen. Dat wil zeggen, als je QSY gaat, dan moet je ook opnieuw aan de knoppen op het kastje draaien om de ontvangst te optimaliseren. Het bedrijf HJ Electronics uit Bergen ter Blijt verkoopt een bouwpakket voor dit principe ergens in de range van de 50 euro. De wat duurdere kastjes hebben een voorziening aan boord die de elektronica bij zenden overbrugt. Je kunt het kastje dan dus gewoon op je transceiver aansluiten. Of dat bij het bouwpakket van HJ ook zo werkt, weet ik niet. Er is een nog wat luxere versie van dit principe. Er bestaan SDR-ontvangers waarbij twee of meerdere ontvangers gekoppeld zijn op dezelfde computer en die elk hun eigen antenne krijgen. De software is dan net als bij zo'n kastje in staat om aan de hand van die twee of meer antennes te bepalen welke componenten ongewenst zijn en welke gewenst. En zodoende onderdrukt zo'n ontvanger op dezelfde manier ook de storing. In aflevering 20 over antennes kom ik nog heel even terug op het storingvrijmaken van antennes. In mindere mate dan de kleine magnetische loop bieden ook antennes als een quad of een delta loop enige bescherming tegen storing. Dit soort antennes hebben net als de magnetische loop ook nog een eigenschap die veel andere antennes niet hebben. De delta loop en de quad zijn ook nog eens een stuk ongevoeliger dan andere antennetypen voor objecten en andere antennes in hun directe nabijheid. Zoals eerder al gezegd geven dit soort antennes ook iets meer versterking ten opzichte van bijvoorbeeld een dipol. Die antennewinst is echter vrij gering. In aflevering 20 gaan we verder in op rondstraalantennes met een hoge versterking. Met name de multiband sprietantennes die we tegenwoordig vaak zien. Je ziet dat de antennes met een relatief grote versterking ook redelijk gevoelig zijn voor wind. Dergelijke antennes zijn meestal collineaire antennesamenstellingen. Gewoonlijk gaat het om meerdere halve golfantennes die boven elkaar geplaatst zijn. Om ervoor te zorgen dat de velden elkaar versterken, zitten er stubjes in een of andere vorm tussen de halve golven. De frequentiegolven moeten tenslotte weten waar de ene antenne ophoudt en waar de andere begint, zeg maar. Een verticale halve golf, of dat nou een dipol is of een eindgevoerde antenne, straalt rondom richting horizon. Je kunt het veld van zo'n antenne zien als een soort donut met een verticale spriet in het midden. Zo'n collineair maakt de donut simpelweg platter. Door dat platslaan bestrijkt hij ook een grotere cirkel en komt er verder. Nadeel van dergelijke dunne antennes die kunnen zwiepen, is dat als de antenne onder een hoek staat, het veld van de hogere antennes steeds in hogere maat het veld van de lage antennes niet meer versterken. Als door heel ver doorzwiepen de bovenste halve golf bijna horizontaal straalt, dan straalt dit gedeelte het grootste deel van zijn energie richting grond of de ruimte in. Bij een beetje wind halen deze antennes niet alleen die hoge versterking niet meer, de versterking is in een aantal gevallen zelfs kleiner dan van een korte antenne. Kan het ook anders? Ja hoor, kijk maar naar de FM-piraten met hun dipooltjes zijwaarts aan de mast. Die buigen niet door. Dan moet ik er wel wat bij vertellen, want het geschikt maken voor meerdere banden van een dergelijke constructie met losse dipooltjes, dat is wel weer een stuk ingewikkelder dan bij een sprietantenne. FM-piraten en omroepstations hebben het maar gemakkelijk. Die zitten altijd op dezelfde frequentie. Ja, nu ik erover nadenk, weet ik ook best veel amateurs die bijna altijd op dezelfde frequentie zitten. Maar dat terzijde. Ten slotte, bijna iedereen kent wel het antenneboek van Roodhammel. Tegenwoordig is dat standaardwerk in het Duits flink herschreven en aangevuld. Het oorspronkelijke werk is echter gepubliceerd in de DDR. En voor de val van de muur in 1990 kende men in het Oostblok geen auteursrecht. Om die reden mag je die oude versies van Roodhammel gewoon op internet verspreiden. En als je een beetje goed zoekt, dan kom je dit boek gescand en in pdf-vorm ook op verschillende plekken tegen. Nadeel is dat je zo'n gescande pdf van het boek niet even snel met je computer kunt doorzoeken. Puur voor mezelf heb ik een jaar of wat geleden via OCR een versie van dat boek gemaakt waarin de letters gewoon letters zijn. Via de zoekfunctie met een pdf-programma kun je het boek daarmee dus gewoon heel snel doorzoeken. Die versie van Roodhammel kun je al een tijdje downloaden via pnlete.nl. Momenteel heb ik het linkje daarvan weer op de voorpagina geplaatst. In deel 21 van de serie over antennes gaan we het over de zelfbouw van antennes hebben. Dat is namelijk een van de meest dankbare zelfbouwprojecten. En je hoeft er in feite helemaal niet veel kennis voor in huis te hebben.
Bij ontvangstantennes is het helemaal nog wat minder kritisch dan bij zendantennes, waar de impedantie een veel belangrijkere rol speelt dan bij ontvangstantennes. De eerste zendantenne die ik zelf als legale zendamateur maakte was een groundplane voor 2 meter van dik elektriciteitsdraad. Hij was niet geschikt voor buiten, maar met een stukje vliegentouw aan het plafond bevestigd deed hij het toch geweldig goed. Het kwam ook omdat ik toen redelijk hoog woonde. Een van de eerstvolgende antennes, dat was een HB9 CV voor dezelfde band. Het eerste exemplaar was van hetzelfde lichtnetdraad en hing met 4 stukken vliegentouw aan de gordijnrail. Een tweede exemplaar was al wat steviger en die was gemaakt van onder andere messing lasdraad. Dat geeft meteen een paar zwakke punten aan, want sommige metalen corroderen buiten bijzonder snel en daarmee moet je ook nog eens op de metaalspanning van de materialen letten. Sommige metalen corroderen bijzonder veel sneller als ze in combinatie met elkaar gebruikt worden. Ik kan uit ervaring vertellen dat dit het geval is bij messing lasdraad in combinatie met soldeertin. Bij buitenantennes moet je wel met meer belangrijke praktische zaken rekening houden. Zorg bijvoorbeeld dat er nooit water in je coax terecht kan komen. Dat loopt soms door de hele kabel heen naar beneden en stroomt dan als een klein watervalletje uit het apparaat waarop de antenne is aangesloten. Ook dit vertel ik uit eigen ervaring. Zelfvulkaniserende tape, dat is dus tape waarbij het rubber in elkaar versmelt, dat is in staat om een hoop water dicht af te dichten. Ga daar dus niet te zuinig mee om. Iets anders zijn holle ruimtes in de antenne. Dat kan in grote spoelen zijn die zijn dichtgemaakt en hol, maar ook een behuizingje met iets van een filter daarin. Als je zoiets helemaal waterdicht afdicht, dan trekt er na verloop van tijd door de capillaire werking water in. Wat er door de waterdichte afdichting dus in blijft zitten en niet meer uit kan. Zoiets is in no time in staat om de inhoud van zo'n kastje volledig door corrosie te verruineren. De oplossing is simpel en lichtjes onnatuurlijk bij die waterdichtheid. Maak aan de laagste zijde van de onderkant 1 of meerdere gaatjes van bijvoorbeeld 4 mm diameter of iets meer, zodat het water eruit kan lopen. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren via PI2NOS. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De Daily Minutes komt tot stand mede dankzij de stichting Scope Hobbyfonds. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes nummer 1124 met een uitzending voor vandaag 2 november 2017. Dus op de dag van donderdag. Het plan is telkens om nog steeds snel verder te gaan met de serie over communicatie onder water. Maar na een hele drukke eerste helft van de week is de inspiratie toch wat minder. Dat hindert niet, we gaan vandaag nog even verder met antennes. In het laatste gedeelte gaat dat over steltantennes. Deel 22 van de serie over antennes gaat verder over het zelf maken van antennes. Eén aspect van holtes in antennes die zich kunnen vullen met water heb ik nog niet genoemd. Als bijvoorbeeld de aluminium buis van een antenne onderaan dicht is en het water kan niet weg, dan kan dat een groot probleem zijn. Als namelijk het water in zo'n buis gaat bevriezen, dan zet dat uit, net als het ijs dat ontstaat. De krachten die daarbij een rol spelen zijn veel groter dan een metalen buis kan weerstaan en de kans is dan ook groot dat de antenne daarbij scheurt en mogelijk later knakt. Ook hier helpt het aanbrengen van een klein ontwateringsgaatje. Pas daarbij op dat zo'n gaatje niet zo groot is dat het de stevigheid van de antenne ondermijnt, want dan is het middel erger dan de kwaal. In de eerste aflevering van deze serie over antennes heb ik al vermeld dat ik een aantal voorkeuren heb bij antennes. Andere amateurs hebben op basis van hun eigen ervaring mogelijk andere voorkeuren. En dat is ook goed. Door een verschillende aanpak is de kans het grootst dat je leuke dingen maakt. Bedenk dus dat ik in deze serie wat meer rekening houd met mijn eigen voorkeuren. En dat wat ik vertel beslist niet de enige weg is die naar een goede antenne leidt. Dat ik waarschijnlijk wat meer aandacht heb voor mijn eigen voorkeuren heeft ook een praktische reden. Ik heb vooral ervaring met antennes die ik volgens die eigen voorkeuren heb gemaakt. Mijn belangrijkste voorkeur is dat ik antennes liefst zo eenvoudig mogelijk maak. De reden is simpel, je hebt in dat geval zonder eraan te meten de minste blunders die de werking van de antenne soms flink kunnen benadelen. Een van de antennevormen die ik heel graag gebruik is een open dipole. Ik gebruik daarbij liefst geen balloon, want ik heb ooit wel eens een verkeerde ringmateriaal geleverd gekregen. Die bleek achteraf van een ander merk dan het gewenste merk en die hadden een eigen kleurcodering. Vervolg was dat de antenne het midden hield tussen een dummyload en het gewenste resultaat. Ik heb echt van alles geprobeerd om het goed te krijgen, de antenne verplaatsen, afmetingen veranderen, etc. voordat ik erachter was. Je moet bij het gebruik van een dipole zonder balloon
verder wel iets tegen de mantelstromen doen. En daarvoor gebruik ik doorgaans een mantelstroomfilter. Vaak door een stuk van de aangesloten coax op een rolletje te binden, met name op 70 MHz en lager, zal de extra lengte coax door die spoel niet heel veel extra demping geven. Het liefst gebruik ik bij dipolen dan ook nog de inverted V variant. Dat is een variant van de open dipol die ook nog eens keurig 50 ohm is. Zoals ook al eerder gezegd, de inverted V is inverted omdat bij de punt van de V de stroom het grootst is en daarmee ook het magnetisch veld. En dat magnetisch veld is wat je nodig hebt voor verbinding over een afstandje, zodat je die zo hoog mogelijk wilt uitstralen. En vandaar staat de punt omhoog. Inverted V's met zo'n mantelstroomfilter heb ik zelf gebruikt voor de hogere korte golfbanden vanaf 20 meter en enkele keer ook voor 40 meter, maar mijn ruimte voor antennes is doorgaans redelijk beperkt. Ik heb zo'n antenne ook voor 70 MHz gebruikt, in dat geval zijwaarts met de punt tegen de glasfibermast aangemonteerd en ook weer met een rolletje coax als mantelstroomfilter. Een dergelijke antenne is grotendeels verticaal gepolariseerd, maar heeft in de zijwaartse richtingen ook nog enig horizontaal veld. Handig voor de tegenstations op 70 MHz die met een horizontaal gepolariseerde antenne werken. Op 4 meter werkt die antenne echt heel goed. Het ontwerp met kroonsteentjes en laststaven gemaakt, dat ik zowel lager opgesteld als 22 meter boven straatniveau gebruikt heb, is te vinden op p0ete.nl. Het is een antenne die exclusief coax minder dan hooguit 4 euro aan onderdelen kost. In deel 23 van antennes gaan we nog even door met de inverted V. Zo'n zijwaarts van de mast geplaatste inverted V is in feite dezelfde antenne als wat op 27 MHz als de boomerang antenne bekend staat. Een verkorte spriet met een verkorte radiaal, speciaal bedoeld voor balkonmontage. Het enige verschil is dat de antenne iets gedraaid staat, waarbij de zijwaartse inverted V de bovenste spriet schuin omhoog staat, staat hij bij de boomerang antenne verticaal. De zijwaartse variant van de antenne heb ik ook wel eens op dezelfde manier zijwaarts op de mast op 2 meter geprobeerd. Het probleem is daar dat afhankelijk van de marges bij de uitvoering de lengte van de helft van de inverted V-dipol wat onvoorspelbaar wordt. Ik heb dat wel vaker gezien bij antennes en ik vind het altijd een groot probleem als een goed resultaat door dit soort marges niet reproduceerbaar is. Op 2 meter dus maar beter niet met kroonstenen in de weer. Wat op 4 meter verder bij deze antenne erg opviel, is dat ik de stralen weliswaar tegen een niet geleidende glasfibermast had gemonteerd, maar dat er natuurlijk wel coax naartoe moet, die op zijn minst een stuk parallel aan de onderste helft van de inverted V-dipol liep. Dat merkte je als je de antenne ronddraaide, dus niet aan het stralingsdiagram. Ook niet als ik de inverted V wat lager monteerde en erboven nog een antenne plaatste, waarbij ook de bovenste helft van de inverted V langs de coaxkabel liep. Het klopt met wat simulaties die ik wel eens heb gedaan. Een zijwaarts van de mast geplaatste rondstraler straalt doorgaans nog altijd keurig in de rondte. Een andere antenne die ik vaak in allerlei varianten gebruik is een eindgevoerde draad. Als ik even kan, neem ik daarvoor een bestemde lengte, een halve golf in dat geval, net als bij een high-end FET voor één band. Een dergelijke antenne heb ik ook eens gemaakt als verticale rondstraler voor 50 MHz. Ook die antenne is gemaakt voor plaatsing in een dunne glasfibermast. De straler bestaat uit flexibel lichtnetdraad van de meest gebruikelijke dikte, bovenaan keurig dichtgemaakt uiteraard. Een halve golf op 6 meter die is krap 3 meter lang. Onderaan de draad heb ik een superklein plastic behuizingje gemonteerd met daarin een P-filter dat bestaat uit 2,5 kwadraat massief lichtnetdraad, een winning of 12, met aan de hoogohmige kant een tronsorstrimmer in plastic met enige plaatafstand en aan de laagohmige kant een postzegeltrimmer. Deze antenne werkt bijzonder goed en is ook redelijk breedbandig. De meest spectaculaire verbinding met het ding was een portofoon op een balkon in Amstelveen en dat vanuit Amersfoort. Die portofoon die werkt op een portofoonantenne. Mobiel antennes werken op 50 MHz nog bijzonder goed, maar portofoonantennes bijzonder matig omdat ze toch wel erg klein worden ten opzichte van de golflengte van een kwart daarvan. Ik heb dus dezelfde halve golfantenne ook vaak gebruikt in combinatie met de zijwaartse inverted V voor 4 meter. De halve golf voor 6 meter bovenin en de 4 meter antenne 1 of 1,5 meter daaronder. In deel 24 van de serie over antennes gaat het over antennes die je wilt camoufleren, de zogenaamde steltantennes. Tegenwoordig soms een must met alle tegenstand die je bij de plaatsing van antennes kunt ondervinden. Een voor de hand liggend object is een vlaggenmast of een vlaggenstok te gebruiken, als je tenminste geen binnenantenne wilt proberen, want voor plaatsing binnen of op balkon heb je doorgaans geen toestemming nodig, uitzonderingen daar gelaten. Vooral in de VS, waar vanwege een diepgeworteld patriotisme er zelden bezwaar bestaat tegen een oversized vlaggenmast, is het gebruiken van grote vlaggenmasten, van hout of nog beter glasfiber, met een verstopte antenne erin vrij populair.
Het gebruik van dun draad kan soms ook heel succesvol zijn, hoewel dat bij de buren toch al wel snel opvalt, zo heb ik zelf gemerkt toen ik mijn twee draadantennes van een derde millimeter dik ophing en twee dagen later bij de buren aanbelde of ze daar bezwaar tegen hadden. Toen bleken alle buren binnen zichtbereik de antennes op een meter of vier hoogte al opgemerkt te hebben. Nog dunne draad is ook mogelijk, maar dan wordt het wel erg kwetsbaar, zodat je het vaker zult moeten vervangen. Het is een beetje een open deur opmerking, maar als je in je tuin objecten hebt waarmee je door plaatsing de antenne vanaf straat minder snel kan laten opvallen, is dat soms ook al genoeg. Nadeel is dan dat de antenne ergens achter soms ook voor het hoogfrequentveld onzichtbaar is. Een leuke constructie vind ik zelf verder voor VHF om met draden op een venster te experimenteren. Het is niet echt een buitenantenne, maar ook niet echt een binnenantenne. Maar met name als je op een flat woont op enige hoogte, kan het erg goed werken. Als het raam een openslaat raam is, kun je er eventueel ook nog iets mee uitrichten. Met name een enkel quad- of deltaloop element leent zich voor een dergelijke constructie erg goed, vanwege de relatieve ongevoeligheid voor andere objecten in de omgeving. Hetzelfde kan overigens ook voor een HF-draad als je bijvoorbeeld een niet te lage houten schutting hebt. Wanneer je de draad langs de binnenkant van de schutting spant, zal er niet snel iemand een antenne in herkennen. Met name voor ontvangst kan zoiets toch bijzonder goed werken. Het wordt voor zenden niet snel een echte DX-antenne, maar voor zenden op korte en middellange afstand gaat het hoogstwaarschijnlijk ook gewoon goed. Ideetje van Wokka Wokka. Nu volgt weer een reclamebericht, vermomd als nieuws. Nee, net andersom natuurlijk. De mannen en vrouwen achter Wokka Wokka hebben al zoals bekend allemaal een wetenschappelijke achtergrond. Ze zijn bijvoorbeeld in de wetenschap dat er met elektronica geld verdiend kan worden. Maar ter zake. Wokka Wokka, dat met een aantal mensen met sandwichborden op de dag voor de radioamateur aanwezig zal zijn, zal op dit evenement meerdere nieuwe producten lanceren. Een nieuw product is bijvoorbeeld de snoepgoedantenne. Wokka Wokka wilde eerst een wegwerpportofoonantenne introduceren, maar wat heb je eraan als je hem moet wegwerpen? In plaats daarvan ziet de snoepgoedantenne eruit als een gewone portofoonantenne. Hij is echter gemaakt van geleidend glucose en heeft de smaak van een zuurstok op de kermis. De antenne die voor eenmalig gebruik bedoeld is, voldoet op de SMA-connector na volledig aan de voedsel- en warenwet. En er zit een handige breukrand op, zodat je de connector na eenmalig gebruik eenvoudig van de zuurstok kunt afbreken. Een ander uniek product dat Wokka Wokka op de dag voor de radioamateur zal introduceren is de handmicrofoon met ingebouwd elektrisch scheerapparaat. Ja, u hoort het goed. Dit product richt zich met zijn handige dubbelgebruik niet alleen op de zendamateurmarkt, maar ook veel breder. Als je in de auto voor de stoplichten staat te scheren, dan loop je ook als niet-zendamateur al snel het risico dat je een bekeuring krijgt. Dat kan hoog oplopen, je bent zomaar €120 kwijt als het al niet meer is. Het gebruik van de amateur of 27MC microfoon is echter in de auto altijd toegestaan. Zo kan iedereen zich dus weer met een gerust hart achter het stuur scheren. Van dit laatste product, de handmic met ingebouwd scheerapparaat, in goed Nederlands de Razier Micro genaamd, zullen er op de dag van de radioamateur een eerste 50 stuks te koop zijn. Voor een speciale beursprijs die 20% hoger is dan de winkelprijs. Ja mensen, je moet er iets voor over hebben als je de eerste wilt zijn. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren via PI2NOS. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De Daily Minutes komt tot stand mede dankzij de stichting Scope Hobbyfonds. En microfoon naar retour. Amateur Radio Newsline Report 2088 with a release date of Friday, November 3rd, 2017 to follow in 5, 4, 3, 2, 1. The following is a QST. Hams in Pennsylvania and California give priority to disaster preparedness. In the UK, the last of the Bletchley Park listeners has died, and Jordan prepares to launch its first CubeSat. All this and more as Amateur Radio Newsline Report 2088 comes your way right now. From around the world, this is Newsline, Amateur Radio's independent on-the-air news and bulletin service. Now, reporting from Valparaiso, Indiana, here's Paul Brown, WD9-GCO. We open this week's newscast with a three-part special report on disaster preparedness. You've heard these past few weeks about amateur response to the challenges of Atlantic hurricane season, but what about earthquakes or even a nuclear power plant accident? Neil Rapp, WB9-VPG, starts us off with the story of how a college radio club is teaching students to prep for the worst.
Ham Radio is alive and well on the campus of California State University, San Bernardino, as California prepares for potential earthquakes, loss of electricity, and other disasters. Located directly on the San Andreas Fault, students in the CSUSB Amateur Radio Club are working on several projects tying together disaster assessment, communications, and, of course, radio. Dr. Vincent Nessler, KK6WJU, is the sponsor of the group and a professor of cybersecurity at the school. The club has several projects like detecting Bluetooth signals under collapsed buildings to estimate the number of people that need to be rescued. He tells us about some of the other projects. We have a disaster preparedness project where we have students that are practicing grid down. We have a tent with a generator of small computer that acts as a server to collect up all the data and charge up radios. We're working on some cool stuff like getting the school as part of the broadband mesh that's out here. Again, if the grid's down and we can keep the mesh up, that allows us to have digital communications in real time. One of the cooler things we're trying to do is in our simulation of grid down is send up drones. One drone will have a relay doing crossbanding, so that this way whoever can hit the drone from line of sight will be able to communicate further and maybe get to the repeater that they might not be able to or whatever. So we want to send out drones to survey the area, send that information back via the broadband mesh so that anybody that's on the mesh can see that video. We can send up the drone and have it show real-time footage of, okay, this building collapsed. This building's on fire. The club has licensed around 30 people so far. Vincent says that the time for ham radio is now. There's never been a better time for ham radio to get big. Why? Two hurricanes, category whatever, 4 and 5, going through Puerto Rico. That whole island is a case in point, right? You have, you know, the shooting in Las Vegas. You know, ham radio may not necessarily be the case for that exactly, but the world is on fire, right? You got the crazy wildfires in the north. The shooter was shooting people. At one point, are they going to be shooting power grids or, you know, if terrorism strikes? So people are starting to understand that we're going into crazy times, and that little extra bit of security where it's like, okay, even if everything shuts down, I have a radio and I can get to people and people can get to me. Now's the time to push that, to say, look, you know, the world's on fire. Get a ham radio, get licensed and learn how to communicate so that if you need it, you'll have it. Reporting for Amateur Radio Newsline, I'm Neil Rapp, WB9VPG. Now, what happens if the amateurs happen to be older? A whole lot older than college students. There's a very unique team of trained hams helping to safeguard their California community, too, and it includes retirees well into their 90s. Karen Eve Murray, KD2GUT, has that story. The operators of amateur station AI6PV are not your typical rookies. In fact, many have waited a lifetime to get their tickets. These hams are in their 70s, 80s, and even their 90s. Their shack is hardly typical either. It's located in a continuing care retirement community on a sprawling 37 acres in Redlands, California. Keith Kaysen, AI6BX, executive director of Plymouth Village, said the three-year-old station started with a singular mission. We got into it a lot for the disaster preparedness. I mean, we live right on top of the San Andreas Fault. So we kicked a lot of it off as part of the emergency communications for our disaster team. People have taken it and they're doing more, you know, on their own. I've had residents come to me and say, hey, I'm getting ready to take a trip to see, you know, children or grandchildren. Can you help me identify some repeaters along the way? The 32 licensed hams are part of a 64-member disaster response team, connecting to staff administrators as well as area hospitals, city agencies, and other organizations. Whether they live independently on the grounds or receive nursing or assisted living care, almost every resident can have a role. Most, yes, are in the residential area. One of the best ones, and to me this was a great success story,
of how amateur radio helped keep somebody socially connected to his friends, because he did have a situation and needed to go to our skilled nursing and became a permanent resident there. But he took his HT and he'd be strolling down the hallway in his wheelchair, you know, talking to friends on the radio. His great-grandson would come in and, you know, great-grandpa, what's that? Tell me about it. And he'd get him engaged. And this was somebody who had been licensed years ago and was a storm chaser, and then relicensed when he got to our community. So it's disaster preparedness. It's a new social engagement. I've heard residents calling each other to set up a game of ping pong on their radios. These hams have begun upgrading their licenses and studying to become volunteer examiners. Others spend time de-exing. Meanwhile, other facilities, including Plymouth Village's sister locations, have become interested in replicating the model. His advice? Find a couple residents, if they can, who are either were hams and would be interested in getting back into it. Look for those retired military who are radio officers and make it fun. Amateur station AI6PV, making it fun and keeping it safe. For Amateur Radio Newsline, I'm Karen Eve Murray, KD2GUT. For the final part of our report, we look to Montgomery County, Pennsylvania, where hams are gearing up for a drill this month to ensure safety surrounding a local nuclear power plant. We hear more from Heather Emby, KB3TZD. In Pennsylvania, the Reading Radio Club is preparing to take part in the Limerick Power Plant exercise on Tuesday, November 14th, and is looking for 18 to 24 radio operators to assist, starting at 5 p.m. The Limerick Generating Station in Limerick Township, Pennsylvania, is a nuclear power plant that can produce enough electricity for more than 1 million homes, but its presence also produces concerns about public safety in the surrounding 10-mile emergency planning zone. The Amateur Radio Club provides communication support for these tests every 2 years. Since the exercise covers a number of different municipalities, the club is hoping to have two or three hams stationed at each location, as well as some assigned to the Montgomery County EOC. Hams who are participating for the first time will be paired up with an amateur who has assisted in the exercise before. Food will be provided at each location. For more details, send an email to Don, W-A-1-E-L-A, at J-O-N-I-D-O-N, at att.net. For Amateur Radio Newsline, I'm Heather Emby, KB3-TZD. A woman who used her mastery of Morse code to help make World War II history has died. Jeremy Boot, G4NJH, tells us her story. One of the heroic Bletchley Park listeners of World War II has died. Alison Robbins taught herself both Morse code and German during the war, intercepted messages from U-boats around the coast of Britain, and was instrumental in passing along those messages to Allied codebreakers at Bletchley Park. Her assignments placed her at various coastal listening stations. She was described in various newspaper reports as the last surviving secret listener of that era. Alison had been in the Women's Royal Naval Service during the early part of the war and also worked at the Royal Naval College. Her daughter Jill Hazel told the Mirror newspaper that the ex-Royal Navy Wren rarely spoke about her wartime experiences, which involved monitoring communications late into the night. Her husband Morris, who also spoke German, was sent to Germany before the Nuremberg trials to help with translations. Alison Robbins was 97. She died on the 15th of October at the Westbury Nursing Home in Bristol, where she had been receiving care for dementia. For Amateur Radio Newsline, I'm Jeremy Boot, G4NJH. Time for you to identify your station. We are the Amateur Radio Newsline, heard on bulletin stations around the world, including the W6ZN repeater group in Palomar Mountain, California, Tuesdays at 7:30 p.m. local time. In Jordan, student scientists and ham radio operators will share a historic first. Jim Meachin, ZL2BHF, tells us about this ambitious project. Jordan's King Hussein, callsign JY1, was one of the world's most notable radio amateurs, whose list of on-air contacts included Columbia Shuttle astronaut Owen Garriott, W5LFL, the first ham in space. So it's perhaps a fitting tribute that the late Monix callsign is about to go back on the air.
Literally, it will be launched into space. Jordan is preparing to send up the CubeSat JY1SAT, its first miniature satellite. The satellite is the creation of a team of 19 engineering students working at various universities in Jordan under the supervision of the Crown Prince Foundation. The satellite will be launched in early 2018 and is designed to communicate with Earth stations as well as broadcast various images of interest to tourists. During a visit to the Nanotechnology Institute recently to help oversee the finishing touches on JY1SAT, Crown Prince Hussein was able to record an audio message that will be carried by the tiny CubeSat and broadcast once it's in space. King Hussein became a silent key in 1999, but amateurs can now look forward to a contact that is also a tribute. For Amateur Radio Newsline, I'm Jim Meachin, ZL2BHF. Throughout November, the resort region surrounding the Vanderkloof Dam in South Africa is going to be busier than usual with amateur radio activity. John Williams, VK4JJW, has the details. Get ready to celebrate the Vanderkloof Dam in the Northern Cape of South Africa. The dam is marking its 40th anniversary with the help of the Bokaroo Amateur Radio Club. The club will be on the air as special event station ZS40VDK from November 1st until the 30th. The dam, which was commissioned in 1977, was originally known as the PK Leroux Dam and is fed by South Africa's largest river, the Orange River. It's the second largest dam in the country and boasts the highest wall among dams in the nation, 108 metres or more than 350 feet high. There is, of course, an off-the-air celebration too, a big party at the Sand Gap Resort just outside the town of Vanderkloof on Saturday the 18th of November, but there'll be no QSL cards for that. Meanwhile, if plans hold for the month of November, the special event honouring of the dam can count on a nice big flood. Of HF contacts, that is. For Amateur Radio Newsline, I'm John Williams, VK4JJW. Good news for hams in Spain. The new national frequency allocation chart shows that amateur radio operators have been given the new global 60-meter allocation on a secondary basis. The frequencies are 5351.5 to 5366.5 megahertz. Hams in Spain are also getting additional 50 kilohertz of space on the 70 megahertz band. The operating frequencies are now 70.150 to 70.250 MHz. The state's official newsletter carried that news on Friday, October 27th. The CW Operators Club, an advocate for the continued use of code by amateurs worldwide, has just presented honors to two recipients who carry on the tradition. We hear more from Stephen Kinford, N8WB. The CW Operators Club is an international group that believes it's all about the code. With that in mind, the group has announced that this year's recipients of its CW Ops Awards for Advancing the Art of CW are the Boy Scouts of America and Roger Cook, G3 LDI. The Scouts are being recognized for the various programs the organization has run throughout the years, encouraging youngsters to develop an interest in Morse code. Roger Cook, author of the book Morse Code for Radio Amateurs, is being recognized as the GB2's CW coordinator for the Radio Society of Great Britain and for his commitment to teaching Morse code to other amateurs. His book is in its 12th edition. The award is one of several given by the CW Operators Club, which promotes the use of Morse code in rag-chewing, contesting, and DXing. For Amateur Radio Newsline, I'm Stephen Kinford, N8WB. In the world of DX, be listening for Robert, DL7VOA, who will be using the call sign V34AO from Hopkins in Belize between the 18th and the 30th of November. He will be operating holiday style on the beach, mainly using CW during the local evening and nighttime hours. You may be able to hear him as well on single sideband. Be listening for him especially during the CQ Worldwide DX CW contest, November 25th and 26th. Robert would be very happy to receive recordings of his transmissions in MP3 at dl7voa.de. Send QSLs via dl7voa by the Bureau or direct. Be listening through the 10th of November for two Canadian amateurs operating as VY0ERC from the Eureka Amateur Radio Club station on Ellesmere Island.
The island, which is in the northernmost part of Canada, counts as NA-008 for the Islands on the Air Award program. The hams will be operating from inside the Eureka Weather Station, QSL M0OXO, OQRS, or direct mail. Thomas OZ1AA is operating until November 7th as 4W/OZ1AA from East Timor. Listen for him on 40 through 10 meters using mainly CW and some FT8. Send QSLs via OZ1ACB, Club Logs OQRS, or Logbook of the World. And finally, let's consider the value of something man-made versus something natural. In this case, let's consider the aurora. Kevin Trotman, N5PRE, tells us about a recent aurora that truly deserves to have its name up in, what else? Lights. When it comes to the real thing versus its artificial equivalent, is it okay to accept a substitute? For the team at the High Frequency Active Auroral Research Program in Alaska, the answer is most certainly yes. Ham radio operator Christopher Fallen, KL3WX, and a team of technicians at the research facility known as HARP, experimented a few weeks ago with the creation of an artificial aurora using an array of 180 antennas. The aurora, known as radio-induced air glow, was a challenge to create, given the cloudy environment at the time. He set up two video cameras that worked in low-light environment and hoped for the best. He even tweeted his intentions, hoping amateur radio operators would tune in. Then he began transmitting images within the radio wave and watched his Twitter feed come alive as radio listeners responded from such places as Pueblo, Colorado, and Victoria, British Columbia. The slow scan TV experiment, reported in the IEEE Spectrum Journal, was proclaimed a success. One of the images returned to Chris that he had sent earlier was an image of the logo of the University of Alaska Fairbanks, where he was an assistant professor in the Geophysical Institute. After this, he can feel a bit like a star of slow scan TV, too. For Amateur Radio Newsline in Aiken, South Carolina, I'm Kevin Trotman, N5PRE. With thanks to Allen Labs, Amateur News Weekly, AMSAT North America, the ARRL, CQ Magazine, the Daily Mail, the FCC, Forces Network, Hap Holly and the Rain Report, IEEE Spectrum, Irish Radio Transmitter Society, The Mirror, Ohio Penn DX Bulletin, South African Radio League, the Southgate Amateur Radio News, Ted Randall's QSO Radio Show, WTWW Shortwave, and you, our listeners. That's all from the Amateur Radio Newsline. Please send emails to our address at newsline@arnewsline.org. More information is available at Amateur Radio Newsline's only official website, located at www.arnewsline.org. For now, with Karen Eve Marie, KD2GUT, at the news desk in New York, and our news team worldwide, I'm Paul Brown, WD9GCO in Valparaiso, Indiana, saying 73. And as always, we thank you for listening. Amateur Radio Newsline is copyright 2017. All rights reserved. I'm Carla Pereira, KC1HSX, and this is ARRL Audio News, your weekly summary of news, features, and opinion from ARRL headquarters in Newington, Connecticut. For listeners who rebroadcast ARRL Audio News on repeaters, listen for the Morse code K character, followed by 4 seconds of silence. That's your cue to momentarily stop transmitting so that your repeater timer can reset. These are our top stories for Friday, November 3rd. The American Red Cross this week thanked ARRL and its Force of 50 hurricane recovery volunteers who deployed to Puerto Rico earlier this month, and it suggested that a new level of partnership now exists between the two organizations. Red Cross Senior Vice President of Disaster Cycle Services Harvey Johnson this week wrote to ARRL President Rick Roderick, K5UR, and ARRL CEO Tom Gallagher, NY2RF, to express his organization's gratitude for, quote, all your amazing volunteers for the unwavering commitment demonstrated during the response to this unprecedented disaster in Puerto Rico, close quote. Johnson said the team's actions made a significant difference in the lives of those affected. The ARRL and the American Red Cross have a long-standing memorandum of understanding to cooperate in emergencies and disasters.
Johnson continued, quote, "It was a complex cooperation in an austere environment, and the mission certainly had its challenges. While we have much to learn from this new experience and areas to improve on, we remain committed to working with you, ARRL, and your cadre of talented volunteers," close quote. Johnson singled out for special praise ARRL Emergency Response Manager Mike Corey, KI1U, for his leadership in planning and managing the mission. Johnson said the American Red Cross looks forward to working together with the ARRL to serve those impacted by disasters. The ARRL Executive Committee reviewed plans to implement recommendations of the Entry-Level License Committee when it met on October 14th in Hartford, Connecticut. At its July meeting, the ARRL Board of Directors called for work to go forward on a plan to pursue additional HF digital and phone privileges for technician licensees. The Executive Committee was told that New England Director and Entry-Level License Committee Chair Tom Frenay, K1KI, will work with ARRL General Counsel Chris Imlay, W3KD, and International Affairs Vice President Jay Bellows, K0QB, to develop the specifics of a proposal to the FCC requesting expanded frequency and mode privileges for technicians. Things will be completed in time for review by the full Board of Directors at its January meeting. The wave of software-based digital modes over the past several years has altered the atmosphere of the HF bands. Some suggest a popularity of modes that make it possible to contact stations neither operator can even hear has resulted in fewer CW and SSB signals on bands like 6 meters and 160 meters. Traditional modes require far more interaction and effort on the part of the operator. The newer digital modes, not so much. The recent advent of the still beta quick FT8 mode, developed by Steve Frankie, K9AN, and Joe Taylor, K1JT, has brought this to a head. Some now wonder if FT8 marks the end of an era and the start of a new, more minimalist age. Joe Taylor told ARRL this week, quote, "We've been as surprised as anyone about the rapid uptake of FT8 for making QSOs on the HF bands. SSB and CW are general purpose modes. They are good for rag chewing, DXing, contesting, emergency communications, or whatever. FT8 and the other modes and WSJTX are special purpose modes. They are designed for making reliable, error-free contacts using very weak signals. In particular, signals that may be too weak for the more traditional modes to be usable or even too weak to hear," close quote. Taylor notes that the information exchanged in most FT8, JT65, and other digital mode contacts is little more than the bare minimum for what's considered to be a valid contact. In addition to call signs and signal reports, stations may exchange grid squares and acknowledgments. As Joe sees it, FT8 won't replace modes such as CW or SSB. However, he said, quote, "Nevertheless, it's clear that, at least in the short term, many hams enjoy making rapid-fire minimal QSOs with other hams all over the world using modest equipment. For this purpose, FT8 shines," close quote. Amateur radio operators will descend upon 630 meters on November 11 during a special operating event to commemorate the 1906 Berlin Treaty, which made 500 kHz the international distress frequency on November 3rd of that year. Four different groups will take part: U.S. radio amateurs, U.S. Part 5 experimental operators, Canadian radio amateurs, and the Maritime Radio Historical Society. Canadian and authorized U.S. radio amateurs will operate from 472 to 479 kHz using CW. Part 5 experimental operators, including WD2XSH stations and others who don't yet have UTC approval, will operate in the 472-479 kHz band or just outside it, and there may be some operation on 500 kHz proper. The Maritime Radio Historical Society will activate its KSM KPH transmitter at Bolinas, California, for a mini Night of Nights with special messages and bulletins. I'm Steve Ford, WB8IMY, and I'm speaking with Bob Allison, WB1GCM. He's the ARRL Laboratory Assistant Manager. And Bob, I wanted to talk about product review as it appears in QST. Mm-hmm. And when a transceiver shows up, the box lands on your desk, I presume. What's next? I unpack the box, and then I perform a long list of tests, which are all available to see on our procedure manual, which is available online. So I'll go through a long list of tests,
and write down all the data. Then when that's all done, of course, I type all the data and present it to Mark Wilson. And what if you find a problem with the radio? That does happen occasionally. If I find a problem that the manufacturer doesn't know about, I let them know right away, and I share the test data with them. And quite often, they're quite happy to know about that problem so they can improve their product. On a few occasions, I remember, and without mentioning names, we've run into, not with transceivers, but with some other things that we test, a safety problem or two, correct? Oh, sure. Yes, that does happen. For instance, we have an amplifier of a manufacturer I'll not name that I got the amplifier in. Of course, runs off a 220. I plugged it in, turned it on, and nothing happened. So, I'm wondering, really, what's wrong? It's a brand new amplifier. So I popped the cover off of it. Usually we don't take the covers off. We just ship it back. But how hard could it be that it didn't work? So I popped the cover off, and I found that the electrical wiring to the amplifier from the 220, from the outlet, was just a bunch of bare wires dangling around inside the chassis. Yeah, 220. Geez. So it was like a fraction of an inch away from the chassis, the hot lead that was bare copper wire. So that was a safety factor that I found. I would guess so. Well, thank you, Bob. We all thank you. And now with this week's satellite update, here's Bruce Page, KK5DO. There was a lot of really great information at the AMSAT Symposium this past week. One of the best announcements was about the future of AMSAT satellites. As the five Fox satellites are nearing final launch in the near future, there has to be something else. That something else is the next in the alphabet, GULF. GULF is the acronym for Great Orbit Larger Footprint. AMSAT is going to work on launching satellites into different orbits such as LEO, MEO, or medium Earth orbit, GEO, or geosynchronous orbit, and HEO, or highly elliptical orbit. All the orbits except LEO will give a much larger footprint. AMSAT North America Vice President of Engineering Jerry N0JY said, quote, "The GULF T project tees off with the next phase of our CubeSat program. GULF T provides AMSAT hardware and knowledge for attitude determination and control, or ADAC, capability and the opportunity to develop a 3U space frame with deployable solar panels that can be used in LEO or HEO missions, two of the major systems required in future GULF and HEO missions," unquote. This is exciting news, and there will be more to follow, especially as to what the T means. Is it really the letter T or T-E-E? Stay tuned. This is Bruce Page, KK5DO, for the ARRL Audio News. I'm Steve Ford, WB8IMY, and this is the ARRL Audio News propagation forecast for Friday, November the 3rd. A coronal hole is opened in the sun's atmosphere, and you know what that means. Another blast of solar particles are heading our way at more than 600 kilometers an hour. The stream will reach us by Friday, but some believe we might get a glancing blow rather than a head-on shot. Even so, expect some disruptions on the HF bands at times, but not long-lasting major storms. There is a small spot on the sun, but it's fading rapidly. In fact, it may be gone by the time you hear this, so we should be free of flares for a while. In fact, we may be in for another blank sun over the next several days or longer. For the VHF crowd, California is still the place to be for tropospheric ducting in the week to come, and this pattern may extend into Arizona, New Mexico, and Texas. And that concludes ARRL Audio News for this week. Our thanks to all contributors to this week's report. ARRL Audio News is produced by the American Radio Relay League, the National Association for Amateur Radio. For more information on amateur radio or the ARRL, visit us on the web at arrl.org. You can also find us on Facebook and Twitter by searching for ARRL. If you have a question or comment about ARRL Audio News, email us at audionews@arrl.org. This program is copyright ARRL, all rights reserved. 73, and thanks for listening.
Hallo, liebe SWLs, YLs und OM. Sie hören den Deutschlandrundspruch Nummer 44 des Deutschen Amateurradioclubs für die 44. Kalenderwoche 2017, Erstausstrahlungstermin 2. November. Diesmal haben wir Meldungen zu folgenden Themen. Die TKG und EMVG-Beiträge für die Jahre 2015 und 2016 stehen fest. Die ATRT-Projektgruppe tagte in der Geschäftsstelle. Spanien erweitert das 4-Meter-Band und passt 60 Meter dem WRC-Beschluss an. Dann gibt's eine IARU-Umfrage zu UKW-Contesten, dann noch einmal die Einladung zur DARC-Mitgliederversammlung, dann haben wir aktuelle Conteste im Programm und was gibt es Neues vom Funkwetter. Zum ersten Thema im Deutschlandrundspruch: TKG und EMVG-Beiträge für die Jahre 2015 und 2016 stehen fest. Die Bundesnetzagentur hat die Beiträge für die TKG und EMVG-Beiträge für die Jahre 2015 und 2016 festgelegt. Für das Jahr 2015 wird ein TKG-Beitrag von 6,87 Euro erhoben. Der EMVG-Beitrag ist mit 24,59 Euro beziffert, zusammen addiert 31,46 Euro. Für das Jahr 2016 beträgt der TKG-Beitrag 7,97 Euro und der EMVG-Beitrag 18,92 Euro. Das macht zusammen 26,89 Euro. Beitragspflichtig sind jeweils Funkamateure, die in dem jeweiligen Zeitraum eine Zulassung zur Teilnahme am Amateurfunkdienst besaßen. An dieser Stelle ist auch der Hinweis wichtig, dass Beiträge erst dann zu bezahlen sind, wenn die Behörde entsprechende Bescheide zugestellt hat. Funkamateure, die in beiden Jahren über eine Rufzeichenzuteilung verfügten, werden folglich eine Rechnung über 58,35 Euro erhalten. Basis für die Gebührenerhebung ist die 9. Verordnung zur Änderung der Frequenzschutzbeitragsverordnung, die am 27. Oktober im Bundesgesetzblatt veröffentlicht wurde und im Internet nachgelesen werden kann. Analysiert man die Beiträge im Einzelnen, so fällt auf, dass der EMVG-Beitrag für das Jahr 2015 mit 24,59 Euro einer der höchsten der vergangenen Jahre darstellte. Das Jahr 2013 markierte indes mit 11,44 Euro einen Höchststand beim TKG-Beitrag. Generell bewegten sich in den vergangenen Jahren die einzelnen TKG-Beiträge im Bereich von 3,04 Euro im Jahr 2012 bis 11,44 Euro im Jahr 2013 und die EMVG-Beiträge im Bereich von 18,92 Euro, das war 2016, bis 24,59 Euro im Jahr 2015. ATRT-Projektgruppe tagte in der DARC-Geschäftsstelle. Auf Einladung des DARC-Normenreferates traf sich die ATRT-Projektgruppe EMV-Leitfaden am 26. Oktober in der DARC-Geschäftsstelle in Baunatal. Der ATRT ist ein Beratungsgremium der Bundesnetzagentur, in dem verschiedene betroffene Interessengruppen Themen diskutieren, für welche die Bundesnetzagentur Beratungsbedarf signalisiert. Zu den Interessengruppen gehören unter anderem Mobilfunk, Kabelnetzbetreiber, einschlägige Wirtschaftsverbände, das Elektrohandwerk und eben auch der DARC e.V. Am Thema EMV-Leitfaden arbeitet das DARC-Referat Normen seit Jahren mit. Dieser Leitfaden richtet sich an jedermann, ist dieser heute doch weit verbreitet auch verantwortlicher Netzbetreiber. Die Zeiten, als die nur geringfügigste Änderung am häuslichen Fernmeldenetzwerk Staatsangelegenheit war, sind lange vorbei. Der Jedermann darf sich heute seine Kommunikationsbaugruppen und Kabel wo auch immer zusammenkaufen, installieren und betreiben. Die Erkenntnis, dass mit diesem Tun auch Verantwortung verbunden ist, hat bisher kaum Verbreitung gefunden. Hier für mehr Verständnis zu sorgen, auch auf mögliche Konsequenzen in Störungsfällen hinzuweisen, ist Ziel des Leitfadens. Die Bundesnetzagentur würde solch einen Leitfaden ins Internet stellen und eventuell auch als Flyer, gegebenenfalls auch auszugsweise verteilen. Handwerker, die vor Ort, auch im Auftrag der Bundesnetzagentur, an Problembeseitigungen arbeiten, wären für eine Argumentationshilfe dankbar. Das Problembewusstsein, dass häusliche Kommunikationsnetze außerhalb des eigenen Haushalts Störungen verursachen können, ist, wie schon erwähnt, kaum vorhanden. So vernünftig das Vorhaben auch erscheinen mag, es läuft schon über einige Jahre und mehrfach gab es Rückschläge. Der Anfang der Arbeit war viel zu sehr technisch geprägt, nur Fachleute hätten wesentlich mehr als den Titel gelesen,
Thema verfehlt. Dann gab es Unstimmigkeiten zwischen Interessengruppen, wann immer bestimmte Netzwerktechnologien positiv oder negativ bewertet wurden. Die Bundesnetzagentur hat deshalb die Technologieneutralität bei dem in diesem Jahr neu genommenen Anlauf zu einer vorrangigen Anforderung an den Leitfaden erhoben. Das zu akzeptieren, fällt uns auch nicht leicht. Spielt doch bei der häuslichen Netzwerktechnik derzeit PLC eine nennenswerte Rolle und der DARC würde viel lieber ausschließlich für die Kommunikation vorgesehene Leitungen sehen, also von Koaxial bis zu Glasfaserkabeln. Der DARC ist der festen Überzeugung, dass in Anbetracht des weiter wachsenden Bandbreitenhungers die Nutzung der für hohe Datenraten entwickelten Kommunikationssysteme die zukunftssicherste Empfehlung für den besagten Jedermann wäre. Darüber berichtet Knut Rothstein, Delta Lima 1, Kilo Romeo Tango vom Referat Normen im DARC e.V. Spanien erweitert das 4-Meter-Band und passt 60 Meter dem WRC-Beschluss an. Seit dem 27. Oktober stehen spanischen Funkamateuren weitere 50 Kilohertz im 4-Meter-Band zur Verfügung. Das erweiterte Band umfasst nun den Bereich 70,150 bis 70,250 Megahertz. Weiterhin wurde das 60-Meter-Band nun auch offiziell im nationalen Frequenzzuweisungsplan CNAF entsprechend des Beschlusses der Weltfunkkonferenz aus 2015 aufgenommen. Freigegeben wurde es jedoch bereits schon früher. Der CNAF, also der Nationale Frequenzzuweisungsplan, wurde im staatlichen Amtsblatt Bulletin Oficial del Estado, kurz BOE, mit der Nummer 259 veröffentlicht. Darüber berichtet der Schweizer Amateurfunkverband USKA auf seiner Webseite. IARU-Umfrage zu UKW-Kontesten. Das C5-Komitee der IARU, welches sich mit dem Themenbereich VHF-UHF-Mikrowellen beschäftigt, ruft aktuell zur Teilnahme an einer Umfrage zu UKW-Kontesten auf. Diese läuft bis zum 30. November und ist im Internet zu erreichen. Chairman Jacques, Oscar November 4, Alpha Victor Juliet, gibt die Beantwortungszeit mit 15 Minuten an. Die Umfrage enthält 30 Fragen. Wir haben eine neue Contest-Arbeitsgruppe, welche für die Ausrichtung von Wettbewerben in der IARU Region 1 verantwortlich ist. Uns interessiert nicht nur die Meinung der Contester und Contest-Teams, die ihre Logs zu einem Roboter oder nationalen Contest-Manager einsenden, sondern wir wollen auch die Meinung der anrufenden Stationen in Erfahrung bringen, die ihr Log nicht einsetzen, gibt ON4AVJ in einer E-Mail zu verstehen. Dies ist sehr wichtig, um die Aktivität auf den Bändern zu verbessern. Daher freuen wir uns, wenn viele Funkamateure an dieser Umfrage teilnehmen, so ON4AVJ weiter. Einladung zur DARC-Mitgliederversammlung. Am 11. und 12. November findet die DARC-Mitgliederversammlung im Hotel Stadtbaunatal in der Wilhelmshöher Straße Nummer 5 in 34225 Baunatal statt. Unter anderem steht die Wahl des Vorstandes auf der Tagesordnung. Start ist am Samstag, der 11. November um 9 Uhr. Bis ca. 11.30 Uhr findet die gemeinsame Tagung zur Beratung der vorliegenden Anträge statt. Anschließend, ca. von 12 bis 18 Uhr, tagt dann die Mitgliederversammlung. Am Sonntag, den 12. November, wird von 9 bis 12 Uhr die Mitgliederversammlung fortgesetzt. Alle DARC-Mitglieder sind dazu eingeladen. Die Anträge sind im vollen Wortlaut auf der DARC-Webseite als PDF-Datei veröffentlicht. Aktuelle Conteste. An diesem Wochenende läuft am 4. November der IPA Radio Club Contest. Das ganze Wochenende hindurch, 4. 5. November, da läuft in der Ukraine der Ukrainian DX Contest sowie der IARU Region 1 Marconi Contest VHF auf 2 Meter in CW. Dieser Contest ist relevant für die DARC Clubmeisterschaft. Dann gibt's noch am 5. November am Sonntag den IPA Radio Club Contest Teil 2 und den HSC CW Contest des Highspeed Clubs. Am 7. November, am Dienstag, am ersten Dienstag im Monat, wie immer, die Aktivitätsabende der DARC-Distrikte Westfalen Nord und Westfalen Süd auf 2,70 Meter. Dann gibt's am 11. November das Aktivitätswochenende des DARC-Distriktes Schleswig-Holstein, am 12. November die Military on the Air-Aktivität,
Das ganze Wochenende hindurch, 11. und 12. November, der WAE DX Contest, der Japan International DX Contest, der FIRAC HF Contest und der Oscar Kilo Oscar Mike DX Contest aus Tschechien und der Slowakei. Und am 12. November, da haben wir dann noch das Aktivitätswochenende Schleswig-Holstein mit dem zweiten Teil. Die Ausschreibungen finden Sie auf der Webseite des Contest-Referates sowie mittels der Contest-Termintabelle in der CQDL in der aktuellen Ausgabe 11/2017 auf Seite 64. Der Funkwetterbericht vom 31. Oktober, herausgegeben wie immer von Hartmut Büttig, DL1 VDL. Zunächst der Rückblick vom 24. bis 30. Oktober, der CQ Worldwide DX Contest in SSB als untrüglicher Aktivitätsindikator liegt hinter uns. Wie beim WAG Contest zuvor waren die Ausbreitungsbedingungen bei hoher Bandbelegung besser, als man zu glauben vermochte. Bei Flugswerten zwischen 75 und 79 Einheiten und ruhigem geomagnetischen Feld boten die unteren Bänder sehr gute DX-Signale, 20 und 40 Meter waren erwartungsgemäß die Hauptbänder. 15 Meter war weltweit nutzbar, in manchen Contest-Logs sind QSOs mit über 35 Rundfunkzonen gelockt. Von 10 Meter wird von einzelnen Öffnungen entlang des Äquators bis Australien berichtet, aber bei dieser ruhigen Sonne kann man auch nicht mehr erwarten. Die zwei Regionen 2685 und 2686 dümpelten unscheinbar über die uns zugewandte Sonnenseite. Noch vor 3 Wochen berichtete VK6VZ, dass er das Hamburger 10 Meter FM-Relais hören konnte. Vorhersage bis zum 7. November, von höherer Sonnenaktivität kann keine Rede sein, sie bleibt sehr gering. Dafür übernimmt das koronale Loch CH832 die Regie und wir erwarten nach einer bis zum 1. November wahrscheinlichen positiven Phase gestörte Ausbreitungsbedingungen zwischen dem 2. und 5. November. Die Flugswerte bleiben bei etwa 75 Flugseinheiten, günstige DX-Bedingungen finden wir auf allen Bändern von 160 bis 20 Meter vor und 17 Meter sollte man auch beobachten. Und hier noch die Orientierungszeiten für Greyline DX, alle Zeiten in UTC. Sonnenaufgang in Neuseeland ist um 17.17 Uhr, in Ostaustralien um 19.15 Uhr, in Westaustralien um 21.20 Uhr, in Singapur, dort geht die Sonne auf um 22.46 Uhr UTC, in Japan um 21 Uhr und eine Minute. Auf Hawaii ist Sonnenaufgang um 16.33 Uhr Weltzeit, in Anchorage in Alaska um 17.21 Uhr, in Johannesburg in Südafrika um 3.19 Uhr, an der USA-Westküste in Kalifornien geht die Sonne um 14.34 Uhr UTC auf den Falklandinseln um 8.20 Uhr, in Berlin in Deutschland um genau 6 Uhr UTC und auf Mellish Reef, dort läuft ja zurzeit die DX-Expedition VK9MA, dort ist Sonnenaufgang um 18.58 Uhr. Sonnenuntergang USA-Ostküste 21.53 Uhr, USA-Westküste 1.12 Uhr, in Sao Paulo in Brasilien, dort geht die Sonne unter um 21.19 Uhr Weltzeit, auf den Falklandinseln um 23.02 Uhr, auf Hawaii um 3.55 Uhr, Sonnenuntergang in Anchorage in Alaska ist um 1.57 Uhr Weltzeit, in Johannesburg in Südafrika um 16.23 Uhr, in Neuseeland um 6.52 Uhr, in Berlin in Deutschland verschwindet die Sonne um 15.39 Uhr UTC hinter dem Horizont und Sonnenuntergang auf Mellish Reef, nordöstlich von Australien, ist um 7.41 Uhr Weltzeit. Das war der DHRC Deutschland-Rundspruch für diese Woche. Die Redaktion hatte Stefan Hüpper, DH5FFL, vom Amateurfunkmagazin CQDL. Diesen Rundspruch gibt's auch als PDF- und MP3-Datei auf der DHRC-Webseite sowie in Packet Radio unter der Rubrik DHRC. Wenn Sie Meldungen für den Deutschland-Rundspruch haben, also etwas mit bundesweiter Relevanz, dann schicken Sie Ihre Beiträge und Infos gerne per Post oder Fax an die Redaktion CQDL sowie per E-Mail, bitte ausschließlich an die E-Mail-Adresse redaktion@drrc.de. Vielen Dank fürs Zuhören und AWDH bis zur nächsten Woche. Und an alle Mädchen, 88. PA00 News følgende udsendelse indeholder nogle chokerende eksempler på, hvordan en hobby kan ændre liv i unge under 18.
Kraftigt tilstedeværelsen af en voksen anbefales. 7, 8, 4, 0, 5, 1, 2, 7, 4, 8, 9, 7. Achtung alle Mitarbeiter der Nachrichtendienste, bitte beachten Sie freitagabends die Sendungen PA00 News für die wichtigsten weitere Informationen. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo.